SH Oud-Herten staat in de tweede klasse G onderaan en heeft dus nog de overwinningen nodig om directe degradatie te voorkomen. Tegen IJsde gaat het in eerste instantie goed, want deze speler, die nu in beeld is, Juliette Wierik, scoorde in de eerste helft de enige treffer. 1-0 is de ruststand tegen IJsde als dit gebeurt. Een overtreding. Scheidsrechter heeft het gezien en trekt de gele kaart. Maar voor een speler die op dit moment al een gele kaart heeft gehad. Rood dus voor Nick Nelissen door zijn tweede overtreding. Want hij vroegtijdig het veld verlaat. En dan staat SH Nederlijn op een voorsprong, maar ook nog eens met een man meer in het veld. En dus krijgt de ploeg kansen. Dit is een grote kans. Net niet goed genoeg uitgespeeld. Dick Jacobs slikt de bal bij de tweede paal neer, maar daar kan er op dat moment net nemens bij. Aan de andere kant gaat IJsde, ondanks dat ze met een man minder staan, op zoek naar een gelijkmaker. Een vrije trap kan weer weggekupt, maar de bal blijft dan hangen. En dan komt het shot op de paal. Ruud Schumann al geklopt, maar de bal net niet in de goal. IJsde dus heel dun bij een gelijkmaker. En dan SH er weer uit natuurlijk. Met een man meer komen er kansen. En dat is opnieuw Juliette Wierik en die scoort de 2-0. En dat is een heel belangrijk doelpunt op een heel belangrijk moment. De voorzet van Enzo Dirksen wordt op aarde geschat door de aanvoerder van SH. Juliette Wierik met zijn tweede treffer van de dag. En dan ligt het erop dat SH hier de tweede overwinning van het seizoen gaat boken. En ze hebben de punten heel nodig. De ploeg kreeg zelfs een punt in mindering omdat het niet kwam opdagen in de uitwedstrijd bij Centrum Boys. Nu leek echter de zon weer te schijnen voor SH. Letterlijk ook. Ruud Schumann is zijn petje vergeten zo te zijn. En zo ligt het erop dat SH dus afstevend op de tweede overwinning van het seizoen. En dan komen ze in punten gelijk met Centrum Boys. Ook dat is nog niet voldoende, want SH heeft een minder goed doelsaldo. Ze zullen dus nog het punten moeten pakken de komende weken. Herten brengt ook het nieuwe spelers erin. Dit is bijvoorbeeld Jens van Hees. Wordt dit jaar 18 en komt vanuit de A over. Is ingevallen. Maakt zijn debuut in het eerste elftal van SH. Balbezit is inmiddels weer bij Enzo Dirksen. Die heeft de opening gevonden bij Juliette Wierik. Hij speelt de bal ineens door en dan komt de kans aan. De voorzet. En de goal. Sjoerd Schroot zet de bal pan klaargelegd voor de invaller Jens van Hees. En dan raakt de bal letterlijk voor het eerst aan bij zijn debuut in het eerste elftal. En zijn allereerste balcontact voor SH1 is een doelpunt. De 3-0 in dit geval en tevens de beslissing in de wedstrijd. Want hier gaat IJsde met een man minder niet meer van terugkomen. Spectaculair debuut dus van Jens van Hees. En dan blijft het niet bij, want dan komen ze weer. En opnieuw de goal, jawel. Nicholas Mitchell scoort 4-0. En ondanks het vlagsignaal van de grensrechter sting hij niet boetespel en keurt de scheidsrechter dus het doelpunt goed. En dan is de voorzet van Jens van Hees. Jawel, een assist en een doelpunt. En dat biedt een debuut. Geen boetespel, Herten naar 4-0. En dat zou dan ook de overwinning betekenen. De tweede overwinning van het seizoen. En daardoor komen ze op 10 punten. Gelijk met Centrum Boys. Komt er ook nog een vierde treffer. Deze bal dat gaat net neven. En 4-0 is natuurlijk meer dan voldoende. Het eindsignaal klinkt. En een klinkende overwinning voor SH Oud-Herten. Dat de komende weken er nog alles aan gaat doen om zich in ieder geval voor de NAL-competitie te plaatsen. Het vertrouwen is terug ook bij aanvoerder Juliette Wierik. Ja, eindelijk weer eens 3 punten. Ja, gelukkig wel. Het heeft even geduurd. Ik weet niet wanneer de laatste keer is dat we 3 punten hebben gepakt. Al zijn een keer sowieso dit seizoen. Ja, is goed. Ik hoop dat we nu nog de laatste wedstrijden nog vaker 3 punten pakken en dat we nog voor de na-competitie kunnen gaan. Zit er nog wel in, maar ja, dan heb je inderdaad nog de overwinningen nodig. Door die punten in mindering. Dat kan bij Knoeslee goed. En ik heb wel gehoord zoiets dat ze die punten weer hebben ingetrokken of zoiets. Ik weet het allemaal niet. Het hele jaar zijn we er al mee bezig. Dat is eigenlijk niet goed, maar ik denk dat we elke wedstrijd willen we ervoor knokken. Hè. We hebben wat pech. Dat gebeurt als je op de laatste plaats staat. Hè. Dan zitten dingen gewoon niet mee. Maar ik denk dat we wel tot het laatst blijven klokken. En ik bedoel, dus vandaag heb je het kunnen zien. We hebben er 100% zijn we ervoor gegaan de hele wedstrijd. En ik denk dat we dat alle wedstrijden nog zullen gaan doen. Dus iedereen krijgt het lastig nog tegen ons. 4-0, ik denk nou even een feestje. Ja, dat gaan we even goed vieren. En een paar biertjes drinken dadelijk. Dat zal wel eens lekker smaken nu. Ja, zeker weten.